Welcome, dames en heren. Dit is de Stier Maagd Steenbok lezen. Deze week is zeer emotioneel voor heel veel van jullie stiermensen. En het gaat over heel veel geld dat een ramman heeft genomen. Mensen ook rijk inzicht wat deze ramman heeft gedaan. Maakmensen, soms op een rechtszaak gaat jullie wat maakmensen winnen tegen een ram en een kreef. Jullie maakmensen nou krijgen een succesvolle overeenkomst over een situatie. Steenbok, some sort of a brief that was genomen in de verleden. Mensen recognize dat de boodschappen of een ram had het genomen. Dus, als we bekijken deze week, emotionele situatie voor een ramman. Een ramman en een kreef is nou gepakt. Mensen nou recognize dat een ramman en een kreef hadden de waarheid niet gesproken. Deze ram kunnen getrouwd met deze kreef. En zegt dat het huis of some sort of a zaak was voor ze. Mensen recognize het is niet waar. Moeilijkheid is, komt tot een eind omdat some sort of a succesvol overeenkomst is nou boven water gekomen. Mensen have some sort of a verdriet. A scorpion have some sort of a verdriet. A scorpion have problemen met een corporation institution. En sommige van jullie zijn connected met deze persoon. Ik ken een scorpion op de workfloor. Emotionele situatie omdat de weeskal recognize dat de situatie als nou komt tot een einde. Problematic situatie komt op waar heel veel emotie voor een scorpion en een weeskal. Emotie komt op waar problematic situatie en heel veel van jullie is zeer emotional over een scorpion. Een scorpion is zeer, zeer emotional. Whatever the issue, de situatie is, als je zus, je vriendin of wie, there's some sort of a rechtszaak, there's some sort of a legal issue dat je krijgt om te horen daarover. As a bekijker, a corporation institution recognized that there was some sort of a oneerlijk spelletje bij een kreef. Geen nieuwe start voor een kreef. Mensen krijgen inzicht en recognize wie een kreef is en wat een kreef heeft gedaan. Emotie is zeer hoog in deze weken, maar het affect meer zo van de stiermensen, oké? Geen goede outcomes voor een tweeling en een weeskal. Emotie voor een tweeling en een weeskal in een corporation institution. Een emotie waar een kreef wordt gepakt. Soms hadden we een problematische situatie met de huizen. Verdriet, een weeskal. Mensen nou recognize wat een weeskal heeft gedaan. Emotional eind voor een weeskal. Mensen gaan recognize de collaboration van een weeskal en een kreef. Dus als we bekijken, de moeilijkheid komt tot een eind. Er is some sort of emotional moeilijkheid. En het heeft mee te maken met iets wat een weeskal heeft gedaan tegen een scorpion. Iets komt terug. Iets dat was genomen komt terug voor sommige van jullie. En de moeilijkheid dat sommige van jullie hadden gedragen was door de outside influence van een ramli of boodschapperperson. Deze persoon wordt gepakt. Deze ram en zijn kreef vrouw is en wordt gepakt. Dus sommige van jullie hebben echt een problematieke situatie waar deze mensen kunnen jullie in some sort of a chaos ingebracht en je komt daaruit. Omdat ik zie dat sommige van jullie gaat deze persoon opgeven zodra je daaruit komt. Emotie, emotie, emotie. En de emotie is concerning heel veel geld. Waar mensen nou komen achter hoe een koppel kunnen creëren heel veel chaos. Moeilijkheid is nou tot een eind gekomen.
A corporation recognized wie een kreef is. A corporation recognized de oneerlijkheid van een kreef en een weeskal. Een vis nou recognized wat een weeskal heeft gedaan. Een weeskal is zeer emotional, omdat een vis nou komt achter dat een weeskal was niet goed bezig. De rechter gaat keihard opkomen aan een tweelingvrouw. Deze tweelingvrouw in een corporation institution, een tweelingvrouw kunnen worden opgepakt voor iets. Deze tweelingvrouw is zeer emotional en het is een situatie waar deze tweelingvrouw kunnen connecten met jullie. Dus heel veel van jullie dat is getrouwd met een tweelingvrouw of in een relatie met een tweelingvrouw, een ramvrouw, een visvrouw of een scorpionvrouw, some sort of a chaotic situatie. In het verleden, mensen had recognized dat een weeskal en een scorpion deed iets dat was niet door de bocht. Nou, het komt best wel terug, omdat het zoiets als deze weeskal en deze scorpion noem iets of neem iets dat was niet van ze. Okay? Some sort of an institutional organisatie komt nou achter wat is gebeurd, okay? Dus as you recognize in the center is that some sort of a sommige van jullie een tweeling of een maag heeft iets mee te maken met de tweeling. Een tweeling en een weeskal is zeer verdrietig, omdat mensen krijgen inzicht. Heel veel emotional situatie surrounding relatie met deze mensen. Dus een ramvrouw en een kreefvrouw is zeer emotional. And as you recognize, deze vrouw heeft mee te maken, legal issue met de tweeling. Een kreef is nou in heel veel problemen met een corporation institution, met een huis. Sommige van jullie dat wonen met een tweeling, een kreef, een ram, een emotion. En jullie gaan weglopen van deze mensen. Het is zoals als jullie recognize dat, ja, dit is niet gezond voor mij, of hier wil ik niet zijn, of het is een situatie waar ze kunnen zus, broer, je vriendin of partner scheiden, een kreef, een eind voor een kreef en een ram. Some sort of a scheiding dat sommige van jullie gaat wel door. Some sort of a rechtszaak of oneerlijkheid dat was creëerd. Mensen nou zien hoeveel geld een ramman creëert, some sort of a contractual overeenkomst voor hij en zijn vrouw. Dat is een kreef. En nou mensen in een corporation institution geen heel veel verstand van wie deze kreef is. En krijg inzicht over deze kreef en wat die heeft gedaan. Als een tweelingvrouw is in heel veel problemen. Heel veel van jullie dat is getrouwd of woont samen. Some sort of a problemen met je vrouw, dat is een tweeling. Emotie, moeilijkheid voor een Leo. Een Leo moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Heel veel van jullie gaat some sort of a rechtszaak of some sort of a oneerlijk spelletje gewonnen. Verdriet. En dit is een situatie waar een weeskal en een scorpion deed iets en die zijn gepakt. Emotional situatie en heel veel van jullie verlaat een vis of een scorpion achter jou en is op zoek naar een nieuwe richting voor jezelf. Moeilijkheid dat sommige van jullie uit gedragen, zoals mensen van nog een plaats en nog een land of zo creëer heel veel problemen. Neem documentatie en informatie, accessinformatie en jullie krijgen nou inzicht wie zijn de mensen en wat de mensen heeft gedaan. Dus als je recognize, mensen gaan recognize dat heel veel mensen is zoals deze mensen profiteren van andere mensen en hebben heel veel geld verdiend onder de motto van iemand anders informatie, property, that sort of a situatie. En een corporation gaan recognize hoe diep deze problematic situatie run en hoe lang ging ik door. Emotie en verdriet voor een weeskal. Okay?
Dus daar, jullie gaat nou achterkomen. En heel veel van jullie, dat is in een relatie met een weegschaal vrouw of een scorpion vrouw. Daar zit heel veel emoties surrounding u en deze relatie. A corporation institution gaat nou recognize wat ik kreeg heb gedaan. Een corporation institution krijgt inzicht op ik kreeg. Deze kreeg kunnen werken in deze corporation institution of gain some sort of a verstand van wie een kreeg is. En doordat mensen nou recognize dat de kreeg emotie, omdat iets is nou boven water gekomen. En heel veel mensen krijgen inzicht, omdat mensen nou weten wie een visperson is en krijgen inzicht. Een visperson kunnen inzicht krijgen over wie een kreef is en wat een kreef heeft gedaan. Dus dat was heel veel chaos, zeg maar zo. En het is zo, het begint nou om even weg te werken, omdat heel veel data is boven water gekomen en heel veel informatie is boven water gekomen en een oplossing komt. Dus emoties surrounding relatie voor mensen dat is in relatie of het is getrouwd, dat komt best wel op. Problematische situatie, twee van zware. Heel veel mensen krijgen inzicht en recognize dat crave manipuleer een situatie door te zeggen dat een huis of some sort of zaak was voor ze en mensen recognize het is niet waar. Namaste, tot de volgende keer.